Dit is Nyunsu Fusranang. Geen gelegenheidswetgeving, maar noodzakelijke versterking rechtsstaat, zegt Ronnie Asabina. 13 deelnemers volgen opleiding voor luchtverkeersleiders. Geen gelegenheidswetgeving, maar noodzakelijke versterking rechtsstaat, zegt Ronnie Asabina. Regering bekijkt mogelijkheden voor koopkrachtversterking. Suriname in feite niet echt arm. Regering grijpt in bij goudsector, aldus president Simons. Grove leugen dat ik PG ooit opdracht heb gegeven, zegt Santokki. Kantonrechter gelast gevangenneming, FAI ex-directeur, Nitesh Ramlakhan. Pakito en Pukushani in Raad van Commissarissen MAS. UNDP verkent samenwerking met Ministerie van Regionale Ontwikkeling. Openbaar Ministerie oneens met vrijspraak Danielle Vera en gaat in hoger beroep. Goudprijs daalt meer dan 5% na recordrallye. Na een week piekt de goudprijs weer boven USD 5000. Kapitaal verschuift van cryptomarkt naar edelmetalen. Veiligheid goudmijngebieden drastisch aangescherpt. Openbaar Ministerie eist 12 maanden voorwaardelijke celstraf tegen agenten in Pikin-Saronzaak. Atompai pleit voor aansluiting bij Nederlandse Hoge Raad als tussenstap. Ophaal van grof vuil voorlopig alleen in risicogebieden chikungunya. Minister Bouva naar Dubai voor conferentie. Brunswijk kritisch over hervormingen rechterlijke macht. Het is een verschuiving van macht. Brunswijk zegt, Jones is handlanger van de regering. NDP wijst aantijgingen van inmenging in rechterlijke macht van de hand. Suriname blijft op de EU-zwarte lijst. Luchtvaartsector staat voor cruciale uitdagingen bij herstel internationaal vertrouwen. Het ministerie van Transport, Communicatie en Toerisme heeft de Basis Air Traffic Services, BATS, opleiding voor luchtverkeersleiders gestart. Deze opleiding onder toezicht van de Civil Aviation Safety Authority Suriname is belangrijk voor de veiligheid en professionalisering van de luchtvaart in Suriname. De opleiding duurt 8 tot 9 maanden en omvat theorie- en simulatorsessies, wat helpt om aan internationale ICAO-standaarden te voldoen. Mede-initiatiefnemer Ronnie Asabina heeft in de Nationale Assemblée de initiatiefwetten voor de hervorming van de rechterlijke macht verdedigd. Hij benadrukte dat deze bedoeld zijn om de rechtsstaat te versterken en niet om instellingen te ondermijnen. Asabina uitte kritiek op het debat, waar volgens hem politieke spelletjes en valse percepties de toon bepalen. Hij weerlegde dat de rechtsstaat in gevaar komt door de wetsvoorstellen. Hij benoemde de noodzaak om het vertrouwen in de rechtsstaat te herstellen. Mensen voelen dat recht niet voor iedereen gelijk is. Versnelling en duidelijke afdoeningstermijnen binnen het strafrecht zijn ook belangrijke punten. Verder pleitte hij voor erkenning van inheemse volken in de grondwet. Asabina steunt de invoering van cassatierechtspraak en benadrukte dat Suriname achterloopt. Over een college van procureur-generaal zei hij dat dit moet bijdragen aan de versterking van het Openbaar Ministerie. Tot slot merkte hij op dat er ruimte is om de leeftijdsgrens voor pensioen te heroverwegen en dat stappen voorwaarts richting betere rechtsbescherming moeten worden gezet. De regering onderzoekt manieren om de koopkracht te verbeteren. President Jennifer Geerling-Simons begrijpt de zorgen van de gemeenschap en wil niet alleen korte termijn oplossingen, maar ook structurele verbetermogelijkheden met de vakbeweging bespreken. Zij pleit voor een lange termijn aanpak. We nemen natuurlijk een situatie over waarbij in feite alle groepen, zeker die voor de overheid werken en zelfs ook nog anderen, zeggen van ja, het leven is te duur, de lonen zijn te laag en zo. En ze hebben gelijk, alleen het is niet iets wat je oplost, je komt aan de macht en na 3 maanden zeg je ik verhoog alles. Dat is iets wat we allemaal kunnen begrijpen, denk ik. De regering heeft aangegeven om de balans te willen houden tussen verbetering van levensomstandigheden en geen grote shocken aan die economie te geven, want dat is weer in het nadeel van dezelfde mensen. Dus om alles goed met elkaar te bespreken, hebben we dan deze instituten in het leven geroepen.
Verder praten we ook met de bonden ook voor een bijdrage aan een wat langere termijn uitzicht. Omdat je natuurlijk kan beginnen bij vandaag. En vandaag is lastig en moeilijk. Dan moeten we rustig met elkaar uitvissen hoe we de verlichting kunnen brengen. Maar er is ook een perspectief. En zeker voor als we kijken naar leerkrachten, als we kijken naar andere ambtenaren, hoogopgeleide ambtenaren, toch, maak je ook gewoon zorgen van mensen zijn juristen. Wat staat er tegenover? Daarom zie je dat mensen weg zijn gegaan in de afgelopen jaren. Dus we kijken serieus naar verbetering van de omstandigheden van de mensen, de koopkracht met name. Het gaat niet om verhoging van loon. Als met verhoging van loon je koopkracht niet omhoog gaat, dan is het wat we in Suriname zeggen, do not do. President Simons zegt dat Suriname niet echt arm is. De royalties voor de goudsector zijn verlaagd om meer opbrengsten uit goudexport te halen en goudsmokkel te ontmoedigen. De Belastingdienst heeft ook ingegrepen, wat al resulteert in meer opbrengsten. Ons land, in feite, laat me voorzichtig zijn. Eigenlijk zijn we niet echt arm. We hebben een behoorlijke goudsector. We hebben houtsector. We hebben olie, nog niet zoveel als in de toekomst, maar we zouden wat meer inkomsten moeten kunnen krijgen als overheid om de noodzakelijke dingen te kunnen realiseren. En we weten ook, denk ik, iedereen die hier woont en die zich bezighoudt met het land, dat we er niet in geslaagd zijn om uit die sectoren voldoende binnen te halen voor die samenleving. Dat is ook iets waar ik persoonlijk mee bezig ben. De gesprekken met de goudsector, gesprekken met internationaal, kijken wat mensen gedaan hebben om daar verbetering in te brengen. We hebben nu al wat afspraken gemaakt. En een van de zaken, na het bestuderen van de goudexportcijfers, is dat we voor een periode even teruggaan naar de royalties die er waren. Dat was 4,5%, dacht ik, in plaats van 5,5%. Om het verschil tussen Suriname en bijvoorbeeld Brazilië te verkleinen, zodat de smokkel omlaag kan gaan. Het tweede is dat de retentieregeling die er bestaat voor de goudsector, maar 35%, dat we hebben aangegeven dat we het willen brengen, dat ze het vanaf nu bij de centrale bank doen. Zodat je daarmee, hoe kwaad en safe begint, je monetaire reserve ook maandelijks ook op te bouwen. En daarnaast praten we ook over manieren met de goudsector hoe we stap voor stap zouden kunnen beginnen om toch wel meer te innen uit die goudsector, zodat dat ten gunste komt van de samenleving. Ik hoef u niet te vertellen dat het niet eenvoudig is, maar het is wel noodzakelijk. Assembleelid Chan Santokhi heeft in de Nationale Assemblée fel gereageerd op beschuldigingen dat hij tijdens zijn presidentschap de procureur-generaal opdrachten zou hebben gegeven. Hij noemde dit een grove leugen en benadrukte dat hij nooit gebruik heeft gemaakt van de mogelijkheid om bevelen te geven voor de staatsveiligheid. Dan is er ook het aspect wat we horen, ook vandaag weer hier in het parlement en daarbuiten horen we ook toch, wat de vorige president gezegd zou hebben. Ik sta in contact met de vorige president, met de voorzitter. Maar laat me een paar van de zaken hier noemen. En ik hoop dat de parlementariërs een beetje kunnen meelezen met die wetten en die artikelen, meneer voorzitter. Eén is artikel 131, lid 3 van de grondwet. Namelijk dat er sprake is van verbod op inmenging in zaken opsporing en vervolging en in zaken bij de rechter aanhangig gemaakt. Staat bij de grondwet. Dus als soms mensen opmerkingen maken, dit artikel geldt ook voor de Nationale Assemblée. De Nationale Assemblée is niet hier uitgezonderd van dit artikel. Het geldt ook voor de Nationale Assemblée, meneer voorzitter. Dan is het artikel 148. Artikel 148 stelt
De regering bepaalt het algemeen vervolgingsbeleid. En in het belang van staatsveiligheid kan de regering in concrete gevallen aan de procureur-generaal bevelen geven met betrekking tot vervolging. Het is grondwet, het is geen kleine wet daar zo. Het is de grondwet die dat geregeld heeft. Meneer voorzitter. Meneer voorzitter, ga verder. Artikel 4. Reglement inrichting en samenstelling van de rechterlijke macht. De procureur-generaal bij het Hof van Justitie is verplicht de bevelen na te komen welke hem in zijn ambtsbetrekking door of vanwege de president worden gegeven. Is de wet, is een wet die daar geregeld is. Meneer voorzitter, wat ik kan zeggen, en er staat allemaal bevelen, bevelen, bevelen. De vorige president heeft geen enkel bevel gegeven aan geen enkel procureur-generaal. Geen enkel bevel. Geen enkel bevel. Even. Ik kan wel stukken produceren met handtekeningen van andere presidenten die wel bevelen hebben gegeven. Meneer voorzitter. Oké. Ik ga naar jullie luisteren, oké. Dus, meneer voorzitter, zoals hier genoemd is, bevelen heeft de gewezen president niet gegeven. Maar, meneer voorzitter, wat is het systeem binnen het recht? En wat is het systeem binnen het recht als een burger betrokken als slachtoffer in strafbaar feit, kan die burger altijd de procureur-generaal vragen om onderzoek. Als een burger geconfronteerd wordt, en meneer Atompai gaat zeker dit bevestigen, geconfronteerd wordt met een klachtdelict, dan kan de burger vragen aan de PG om onderzoek en vervolging. Toch? Nee, ik geef even het rechtssysteem aan, meneer de voorzitter. Even, meneer de voorzitter, wat ik hiermee wil aangeven. Meneer de voorzitter, en ik heb het hier in het parlement als gewezen president, dat wel gezegd, naar aanleiding van die ernstige incidenten van 17 februari 2023, meneer de voorzitter, waar de staat ernstig in gevaar was. Dit gebouw was bijna in brand gegaan, meneer de voorzitter. Ja. Het kabinet van de president werd bereid. Brandstichtingen waren er. Vele burgers hebben bescherming gezocht. Ondernemers hebben bescherming gezocht. En de president heeft de procureur-generaal gevraagd om naar al deze aspecten te kijken en een grondig onderzoek in te stellen. Dat is geen bevel. Dat is wat iedereen kan vragen. Terwijl de heer Santokhi aanhaalt geen bevelen aangegeven te hebben, heeft hij ook toch publiekelijk verklaard: ik heb de PG opdracht gegeven. Dus daarom vraag ik, heeft hij ook dit opdracht gegeven? Is dat niet een inmenging in concrete specifieke gevallen waarin dat niet mag? Voorzitter, via u, als hij ons wat duidelijkheid hierover wil geven. AUW. Het begon op wat glast is, dus er kunnen zaken kennelijk voorgedaan hebben die in twijfel getrokken zouden kunnen worden. En ik ben bang dat dan de orde, voordat wij zelf de interrupties krijgen, want dat krijgt u allemaal straks ook. Ik had dit verwacht meer tijdens de interrupties. Maar ik wil even. En ik vraag dus dat we geen interrupties verder doen, maar wel de vragen van de fractieleider. De orde, de dingen die gebeurd zijn zoals ze werkelijk gebeurd zijn. Ik had verwacht dat u dat tijdens de interrupties zou betwisten, maar kennelijk begint het nu al. Verduidelijk. Daarom heb ik gezegd de spreker voorzichtig te zijn als we gaan citeren of refereren naar historische gebeurtenissen. Dan krijgen we dit soort dingen. Maar een verduidelijkende vraag van geachte lid Atombai. En dan gaan we de spreker laten uitspreken. Ik denk dat u richting einde van uw betoog gaat, zodat de interrupties. Ja.
Zelf de spreker is ervan overtuigd dat hij opdracht heeft gegeven aan de PG, maar toch het hier probeert te verdedigen. De spreker praat over we gaan ze vervolgen. Lid Santoki. Ja, lid Santoki. Ik wil u vragen om de beelden van de taferelen van 17 februari weer te bekijken. Waar er werd gesproken, we gaan dit niet pikken, we gaan vervolgen. Mijn vraag nu is, wie is we? Ja toch, wie is we? Want de wet is duidelijk, het OM moet vervolgen. En niet u samen met de PG. Ja. Ja, dank u wel. Ik hoor, meneer voorzitter, 2 zaken. Eén van de fractieleider. En het enige wat ik kan zeggen is datgene wat hij als verwijt presenteert, dat de vorige president opdracht gegeven, een grove leugen. Het is geen gewone leugen, een grove leugen, meneer voorzitter. En als men beelden heeft, laat men die beelden allemaal gaan bekijken. Maar het is een grove leugen, meneer voorzitter. 1, oké? Tweede is wat het geachte lid Atompai zegt. Ik heb hier een paar, die beelden zijn er. Ik heb ze vandaag nog weer bekeken. Van 17 februari. Waarbij duidelijk is dat aan de procureur-generaal gevraagd zal worden. Het is geen bevel zoals hier genoemd. Even. En als we zeggen de grondwet praat van de regering. De regering praat de grondwet. Lees de grondwet, dan ga je zien. Meneer voorzitter, oké. PG Garcia Parag-Singh bevestigde dat de president geen opdrachten mag geven over individuele zaken, maar dat publieke uitspraken impact hebben op het Openbaar Ministerie. Santoki pleitte voor een geïntegreerde hervorming van de rechterlijke macht zonder politieke beïnvloeding. Tijdens de vergadering applaudisseerden enkele VHP-leden, wat niet is toegestaan, en de meerderheid van de VHP-fractie vertrok demonstratief. Kantonrechter Maitri Kuldip Singh heeft op 5 januari besloten om Nitesh Ramlakhan, de voormalig directeur operaties van Food and Agriculture Industries, FII, te laten gevangen nemen. Zijn advocaat vroeg om zijn vrijlating, maar het Openbaar Ministerie verzette zich en wees op het risico van beïnvloeding van het onderzoek. Ramlakhan wordt verdacht van verduistering en vervalsing. Er is een schuld van 22 miljoen en mogelijke financiële malversaties ontdekt. De zaak wordt op 27 februari inhoudelijk behandeld. Tijdens de presentatie van de nieuwe Raad van Commissarissen, RVC, van de Maritieme Autoriteit Suriname en MAS, vielen de namen van Stefano Pakito, Biervliet en Priscilla Pukujani, Dausa op. President Jennifer Simons installeerde de nieuwe RVC, met Delano Landvreugd als president-commissaris. Hij wil voortbouwen op de bestaande strategie en streeft naar transparantie en samenwerking binnen de Raad en met de directie. President Simons vroeg de RVC om aandacht te besteden aan financiële zaken binnen de MAS. Landvreugd verwacht een toename van scheepvaartverkeer door de olie- en gassector en hoopt dat de RVC de MAS kan voorbereiden op deze groei. Een delegatie van het UNDP, geleid door Katie Thompson, bezocht op 3 februari 2026 het ministerie van Regionale Ontwikkeling in Suriname. Tijdens het overleg werden kansen voor samenwerking besproken, met focus op ontwikkeling in rurale gebieden. Minister Michela Huur benadrukte het belang van duurzame ontwikkeling en het versterken van lokale gemeenschappen. Het Openbaar Ministerie, OM, heeft hoger beroep ingesteld tegen de vrijspraak van Danielle Vera door de Krijgsraad. De Krijgsraad oordeelde dat er onvoldoende bewijs was voor haar betrokkenheid bij de gijzeling van Rodney Cairo op 16 april 2020. De rechter stelde vast dat de gijzeling geen officiële actie van het DNV was en dat er geen bewijs was dat Vera de opdrachtgever was. Ook werd de beschuldiging van het verstrekken van wapens en wapenpasjes verworpen. Vera reageerde emotioneel op de uitspraak en bedankte haar supporters. Het hoger beroep betekent dat de zaak nog niet is afgerond. De goudprijs daalde vrijdag 30 januari met meer dan 5% tot ongeveer USD 5.100 per ounce, na winstnemingen door beleggers en een bredere correctie in de edelmetaalmarkt.
Deze daling volgde op een recordhoogte van USD 5.608. Ondanks de terugval blijft goud op koers voor een stijging van 17% deze maand en is het de sterkste prestatie sinds de jaren 80. De stijging wordt gedreven door onzekerheid in de economie en geopolitiek, evenals een zwakke Amerikaanse dollar. Geopolitieke spanningen namen toe door een uitvoerend bevel van Trump over tarieven aan goederen die olie aan Cuba leveren. Tevens escaleerden de spanningen in het Midden-Oosten. Trump heeft Kevin Warsh genomineerd als nieuwe voorzitter van de Federal Reserve. De goudmarkt zal de komende weken volatiel blijven, beïnvloed door geopolitieke risico, de VS en beleidsbeslissingen in de VS. De goudprijs steeg woensdag 4 januari en overschreed de belangrijke grens van $5.000 per troy ounce na een sterke daling vorige week. Zilver herstelde ook, met zilverfutures die ongeveer 8% stegen tot rond de $90 per ounce, maar blijft ver onder het recente hoogtepunt. Marktkenners denken dat de recente uitverkoop vooral technisch was. Alexandre Drabovic zegt dat goud aantrekkelijk blijft voor beleggers door onzekerheid. Hoewel de cryptomarkt invloed heeft op andere activa, lijkt de interesse in edelmetalen weer toe te nemen. Bitcoin daalde onder de $73.000, wat samenvalt met een verzwakking van de goud- en zilverprijzen. Na een gewelddadig voorval met een dode illegale goudzoeker hebben de Surinaamse regering en Zijin Rosebel Gold Mines besloten om de veiligheid bij de mijnen flink te verbeteren. De recente onrust, die leidde tot schade aan bedrijfseigendommen en stillegging van productie, heeft financiële verliezen voor zowel het bedrijf als de staat Suriname veroorzaakt. Tijdens een spoedoverleg op 2 februari 2026 zijn maatregelen besproken, zoals een grotere aanwezigheid van militairen en politie en de ontwikkeling van een waarschuwingssysteem. Er is een bestaand MOU met Rosebel Gold Mines, mede ondertekend door minister NH, minister Defensie en minister Justitie en Politie. De essentie is, en dat is niet door mij bepaald, er is een delfstoffenovereenkomst en het heeft de status van wet, het is goedgekeurd door het parlement. Dus de staat is verantwoordelijk voor het zorgen van orde, rust en veiligheid in het gebied. Onderdeel van die overeenkomst is dat er een taskforce permanent aanwezig is, bestaande uit leden van de verschillende diensten, die voor die orde, de veiligheid en de rust moet zorgen. Uiteraard heeft het bedrijf ook een eigen veiligheidsdienst, een security afdeling. En wij vragen het bedrijf ook altijd om een bijdrage te leveren. Die bijdrage wordt ook altijd geleverd. De nodige ondersteuning wordt ook geboden ten aanzien van bijvoorbeeld huisvesting, voeding, transport, maar ook ondersteuning in wat we noemen riot control gear, beveiliging, teargas. Een goede samenwerking is er met Zijin Rosebel Gold Mines en die samenwerking willen we graag zo houden en als het enigszins kan verbeteren. Waarschijnlijk doel je op het incident van 23 januari, waarbij zelfs een leven is te betreuren en er enorme schade is aangericht. We praten over schade boven 12 miljoen US dollars. Het is iets wat niet accepteerbaar is niet acceptabel. Wij hebben gezegd van de werkzaamheden van Zijin Rosebel Gold Mines moeten ongestoord kunnen plaatsvinden. We praten over een bedrijf dat een enorme, substantiële bijdrage levert aan de Surinaamse economie. Hele grote omzet en bijvoorbeeld ook 300 miljoen plus op jaarbasis in de vorm van belastingen, dividend, royalties ook.
En 3000 plus employees die een stukje decent werk hebben, al dan niet direct of indirect, maar vanwege het bestaan, vanwege de operaties van Roosevelt Goldmines hebben ze een stukje decent werk. Ja, dat willen we allemaal veiligstellen. Wat we niet kunnen accepteren is dat de goudzoekers neerdalen, bijna 200 meter diep, in die mijn van het bedrijf, zodat het voor de operators van de machines niet meer verantwoord is, omdat ze de goudzoekers te dichtbij komen, niet meer verantwoord is om de machines te opereren. De security van Roosevelt treedt op, soms met assistentie ook van de leden van de taskforce ter plaatse, politie, militairen. Maar we hebben duidelijk gezien, de filmbeelden die zijn er, omdat overal, elke angle van die mijn goed in beeld is. We hebben een duidelijk beeld van wat zich heeft voorgedaan die dag, maar natuurlijk wachten we het eindverslag, rapportage van het onderzoek af. Met de mensen van de directe omgeving, dat is Nieuw Koffiekamp, is er hoe dan ook geen conflict wanneer het aankomt op de jongens, de goudzoekers die neerdalen in die mijn van Roosevelt Goldmines. Het probleem met Koffiekamp is naar mijn mening goed aangepakt, goed opgelost na zoveel jaren. Het probleem is begonnen ergens in de jaren 90, 1994 met het verlenen van die concessie, van dat mijnbouwrecht. Dat de leefgemeenschap omsluit. Er is toen geen rekening gehouden met de aanwezigheid van het dorp, Nieuw Koffiekamp. Het is midden in die concessie van Roosevelt Goldmines. Maar er zijn ook goudzoekers afkomstig van Nieuw Koffiekamp. Die werken op een andere manier. Die investeren in equipment. En er zijn zoveel andere manieren om te werken. De bekende manier, wat we noemen spoitisoigi, met een sluicebox. Er zijn nu ook bakken wat ze gebruiken in die goudwinning. Maar zij gaan niet in de mijn van Roosevelt Goldmines. Wat hebben we gedaan in het verleden als regering? We hebben onderhandeld met het bedrijf en die dorpsgemeenschap dat de locals op een gestructureerde manier met toezicht kunnen opereren, kunnen mijnen in het concessiegebied van Roosevelt Goldmines. En daartoe hebben ze 2 vertegenwoordigers, althans rechtspersonen, naar voren geschoven om het dorp te vertegenwoordigen. We hebben een camp mining en we hebben een Macamboa. Dus dat zijn mensen die van overal komen. Ik ben mensen tegengekomen die helemaal van Marowijnen afkomstig zijn, helemaal van Nikeri zelfs afkomstig zijn. Het zijn niet de locals, het zijn niet de lokale jongens. En daarom, het blijft een maatschappelijk probleem, maar het heeft niets te maken met Nieuw Koffiekamp. Integendeel, Nieuw Koffiekamp distancieert zich van die activiteiten. En omdat ze zelfs last ondervinden van de aanwezigheid van die jongens die van overal komen. Wat ze allemaal doen in het dorp, zoveel rapportages van diefstal, enzovoorts. Dat wil het traditioneel gezag van het dorp niet meer. En ze hebben ook een beroep gedaan op de overheid om mee te werken om dit tot een goed einde te brengen. Dus vandaar dat het moeilijker is om het probleem op te lossen. Er is geen vorm van organisatie, maar wanneer ze vernemen en het gaat als een olievlek, dat er high grade is of dat er geblaast wordt, dan komen mensen van overal en neerdalen in die mijn.
Er is ook een evaluatie van het MOU uit 2021 uitgevoerd om de taakgroep te versterken. De politie-taskforce heeft extra manschappen nodig en de minister heeft het bedrijf gevraagd bij te dragen aan de benodigde uitrusting. Alle maatregelen moeten binnen de wet blijven en worden getoetst door het Openbaar Ministerie. Technische gesprekken over de uitvoering van het veiligheidsbeleid volgen binnenkort. Het Openbaar Ministerie heeft een gevangenisstraf van 12 maanden voorwaardelijk geëist tegen 7 politieambtenaren in de zaak rond het schietincident in Pikin Saron. De politie was betrokken bij een achtervolging op 2 mei 2023, waarbij geschoten werd, zei ze. Na onderzoek bleek dat de noodzaak tot schieten niet meer aanwezig was toen de slachtoffers waren overmeesterd en dat het overlijden mede door gebrek aan medische hulp kwam. Het OM wil met de strafeis duidelijk maken dat er normen zijn voor geweld door politieambtenaren. Tijdens de behandeling van wetsontwerpen voor de rechterlijke macht pleit Milando Atompai voor aansluiting bij de Hoge Raad der Nederlanden als derde rechtsprekende instantie voor Suriname. Hij ziet dit als de beste optie gezien de historische basis van het Surinaamse recht op het Nederlandse recht. Er bestaat brede overeenstemming, zoals gezegd, dat Suriname behoefte heeft aan een hoogste rechterlijke instantie die zorgt voor rechtseenheid en rechtszekerheid. En de kernvraag is hoe deze functie het beste kan worden ingevuld. Die discussie hoor je, die ene zegt CCG en die andere zegt een eigen Hoge Raad en de andere zegt Hoge Raad der Nederlanden. Maar we kennen allemaal een aantal juristen in Suriname. Ons rechtssysteem van vandaag is niets anders dan het oud rechtssysteem van Nederland. We kunnen met aan zekerheid grenzende waarschijnlijkheid stellen dat alle juristen in Suriname hun basis hebben in het Nederlands recht. En bij verwijzingen in ons Surinaams rechtssysteem verwijzen we allemaal constant naar de jurisprudentie van het Hoge Raad. Ik heb bijna nooit ik heb heel zelden mensen zien en of horen verwijzen naar uitspraken van CCG. Maar ze willen wel naar CCG gaan. Dus dat heet ik me masragado, jong. Juristen, rechtszaken, de mensen zoeken hun recht. Eerste wat ze doen is zeggen, wat zegt de Hoge Raad? Wanneer ze problemen hebben. En wanneer ze politiek hier moeten bedrijven met de samenleving, dan zeggen ze wel dat we naar CCG moeten gaan. Jammer. Dus voorzitter, persoonlijk, net als vele anderen, ben ik er wel voor een derde instantie. En als jurist heb ik met heel veel juristen gesproken. En het gaat erom, moeten we een eigen Hoge Raad hier hebben? Of moeten we ons aansluiten bij Nederland? Persoonlijk zou ik voor nu voorstellen om aan te sluiten bij Hoge Raad Nederland. Met maybe een kamer hier in Suriname. Omdat de zaken niet verschillen, bijna niet verschillen van elkaar. Als we nu dat doen, en dan kunnen we met de tijd, zal de regering ons eigen derde instantie versurinamiseren. Dus voor nu gaan we naar de Hoge Raad. We blijven daar, het is heel goed. We gebruiken het al. We moeten afzoeken naar een rechtszaak ooit eens. Maar wanneer de rechters daar recht spreken en ze vastlopen of ze komen niet uit met de wet of iets is beter uitgelegd daar bij de Hoge Raad, dan gebruiken we het. Dus de mensen die naar CCG willen gaan, het is niets anders dan politiek gemotiveerd. Dus mijn voorstel nogmaals, voorzitter, aansluiten en zoeken bij de Hoge Raad van Nederland met een kamer hier in Suriname. De actie voor het ophalen van grof vuil in Suriname richt zich op specifieke wijken die zijn aangewezen als risicogebieden voor chikungunya.
Dit is uitgelegd door gezondheidsminister André Misikaba in de Nationale Assemblée. Het project is bedoeld om de verspreiding van chikungunya, veroorzaakt door Aedes-muskieten, te voorkomen. Tot nu toe zijn er meer dan 130 bevestigde gevallen, met 1 sterfgeval. Burgers worden aangemoedigd om hun leefomgeving schoon te houden en preventieve maatregelen te nemen. Minister Melvin Bouva van Buitenlandse Zaken is van 31 januari tot en met 7 februari in het buitenland voor de 10e International Cooperation Conference van de Associatie van Caribische Staten, die in Dubai plaatsvindt. De conferentie heeft als doel vriendschappelijke banden om te zetten in resultaten voor de bevolking van het Caribisch gebied. ABOP-parlementariër Ronnie Brunswijk bekritiseert de voorgestelde hervormingen van de rechterlijke macht, die hij onvoldoende doordacht vindt en gevaarlijk voor de rechtsstaat. Hij heeft bezwaren tegen de invoering van een college van procureurs-generaal en maakt zich zorgen over een leeftijdsgrens voor benoemingen. Hij ziet geen verbetering van de rechtsbescherming, slechts een machtsverschuiving. ABOP-fractieleider Ronnie Brunswijk had een verhitte discussie met parlementariër Ebu Jones, NDP, over de hervorming van de rechterlijke macht en het Openbaar Ministerie. Voorzitter, het is een zwaarwichtig issue. Vandaar dat ik het niet fijn vind dat het een initiatief is. Want die hele verantwoording hebben ze voor het parlement geplaatst. Het parlement heeft het op zich genomen. Dit moet van de regering komen. Maar nu, mijn collega Jones, die wil regering spelen, komt met initiatiefwet. Nee, maar u kunt uw suggerering... Ik neem het terug. U kunt uw suggerering niet onderbouwen. Pleinregering. U moet daar wel harde... Omdat je pleinregering, dat heb je Ja, u heeft niet een onderbouwing daarvoor. Ik vraag u voorzichtig te zijn. Ik vraag u voorzichtig te zijn. Want u heeft de onderbouwing niet daarvan. Nee, rondaf. U kunt niet hard maken dat het zo is. Voorzitter. En nu heeft u een persoonlijk feit. Kan het geachte lid zijn persoonlijk feit. Jones, ik neem het terug. Nee. Ja, kan het lid aan het woord. Voorzitter. Ik heb de spreker gehoord en natuurlijk waarderen we de bijdrage van de spreker. Maar het kan onmogelijk zo zijn dat de spreker ongenuanceerd daar staat en zaken zegt die niet kloppen. Wij hebben conform de grondwet een bepaalde verantwoordelijkheid en we maken gebruik daarvan. En het is niemands recht om aan te geven dat omdat je gebruik maakt van die grondwettelijke mogelijkheden die er zijn, voorzitter, dat je wordt betiteld van het willen spelen van de regering. Wij hebben hier een taak en we vervullen onze taak. Terwijl de spreker daar staat en aan de ene kant zegt, hij is niet de regering, hij staat hier als parlementariër, zegt hij meteen dat het in regeringsverband besproken is en dergelijke. Dus ik weet niet in welke hoedanigheid de spreker daar staat. Maar hier staat, voorzitter, een parlementariër die gebruik gemaakt heeft van zijn grondwettelijke recht om een initiatiefwet in te dienen samen met 4 andere parlementariërs. Laat dat duidelijk zijn. De NDP-fractie in de Nationale Assemblée heeft sterk gereageerd op beschuldigingen dat hun voorstellen voor een college van procureurs-generaal gericht zijn op invloed op de rechterlijke macht. De partij benadrukt dat het voorstel alleen voor institutionele hervorming is en geen politieke motieven heeft. Omdat dit de prioriteit is van de NDP, bekruipt mij het gevoel dat ze politieke inmenging willen binnen de rechterlijke macht. Want wat ze willen doen is die instituten. En daar heb je 34 zetels voor nodig. Maar ze zeggen niet hoe de werving gaat zijn, hoe de benoeming gaat zijn, wie hun PG gaat zijn, wie zijn de leden die in de Hoge Raad zitten. En dat zijn hele belangrijke aspecten om die onafhankelijkheid te waarborgen. Dat je geen politieke inmenging hebt. Dat je geen partijloyalisten hebt. Want wat is het gevaar? Want waarom moet die rechter onafhankelijk zijn? En die rechterlijke macht, het mag geen willekeur zijn.
Het mag niet zo zijn van die heeft iets gedaan, dan wordt die wel vervolgd. Maar die andere heeft ook iets gedaan en die wordt niet vervolgd. Dat is geen rechtvaardigheid. Dus je moet gelijke monniken, gelijke kappen hebben. En als je dan partijloyalisten gaat hebben, dan zullen bepaalde mensen waarschijnlijk wel, of laat me het zo zeggen, het gevaar dreigt dat je dan wel, dat wel kan krijgen. En dat willen we niet hebben. We willen die onafhankelijkheid hebben. We willen de objectiviteit hebben. Dat is belangrijk voor een samenleving, omdat iedereen gelijk is in dit land en iedereen heeft recht op rechtvaardigheid. NDP-leden stelden dat er geen intentie is om functiehouders te vervangen, maar dat het doel is om het Openbaar Ministerie te moderniseren en rechtszekerheid te versterken. De Europese Commissie heeft bevestigd dat het vliegverbod voor Surinaamse luchtvaartmaatschappijen in het Europese luchtruim blijft bestaan. Dit is problematisch voor de Surinaamse luchtvaartsector, omdat het land niet heeft aangetoond dat het voldoet aan internationale veiligheidsnormen. Hierdoor staat Suriname op de EU Air Safety List, wat betekent dat de autoriteiten twijfelen aan de veiligheid van lokale vliegmaatschappijen. Het huidige verbod maakt het moeilijk voor deze maatschappijen om direct naar Europa te vliegen, wat leidt tot dure huurconstructies. De EU biedt technische assistentie aan om de toezichtcapaciteit te verbeteren, maar structurele hervormingen zijn nodig om het verbod op te heffen. Alleen dan kan Suriname weer veilig opereren in Europees luchtruim.